moet belasting betalen. De Vereniging van Kleine Accommodaties Kasha misleidt de publieke opinie omdat Corendon slechts 7% van het totale aantal hotelkamers op Curaçao heeft en niet 20% zoals Kasha beweert. Bovendien betaalt Corendon 20% van alle belastingen hier op Curaçao. Dat zegt Atilay Uslu, de eigenaar van de Corendon-keten, in een verklaring aan Extra. Al meer dan $200 miljoen is geïnvesteerd op Curaçao door het kopen van lokale producten, het renoveren en herstellen van accommodaties en zelfs het bouwen van nieuwe faciliteiten, wat ook werkgelegenheid creëert voor de mensen van Curaçao. Kleine accommodaties moeten hun belastingen beginnen te betalen omdat Corendon dat wel doet. Aldus Atilay Uslu, eigenaar van Corendon. Verder benadrukte Uslu dat als de voorzitter van Kasha goed onderzoek had gedaan, hij zou hebben geweten dat Uslu zelf eigenaar is van de Baijun-keten, een ander product van Corendon. Baijun is een accommodatieproduct dat 23 kleine accommodaties op Curaçao verkoopt. Baijun richt zich op kleine accommodaties met 5 tot 10 kamers. Uslu benadrukte ook dat hij veel